Eerst even waarom. Nou, het waren van Justioen, maar vooral ik van de Aroene nacht. Want toen voelde sneeuw weer te sneeuw, maar op plakken bleef die sneeuw liggen en dan ga je toe het eerste echte sneeuwdekje van deze winter. Maar meer zit er voorlopig net in. Van de middag wien de buien er en een hudde wien. En Joen kleert het aardig op. Vannacht meestentijds bewolkt. Het wordt meer en meer bewolkt, maar kans op een beetje rein. En een temperatuur om het bij de 3 graden in op de eiland 1 of 2 graden hegen. En een noordwest-ontwestenwind die het matig ontkrachtig is, maar die houdt hem letter vannacht stadig ontdel. En morgen een dag maar een protte bewolking. Ja, kans op wat rein. De zinnen komt er denk ik net aan te passen of het zo'n enkele opklaring wezen moeten. Maar het stelt niet voor. En de temperaturen zijn 6 zo'n graden. En de droege periode, vooral in de middag even. En de wind uit het zuiden en het zuidwesten. En die is zwak of matig. Een rustig waartype. In de joentijd, in de nacht, weer eens even wat rein en weer eens even droege perioden. En dan gaan we op naar de dagen richting het lange Christweekend. Wel, op donderdag en vrijdag 2 dagen met rein en lichte rein. Ja, op vrijdag meer rein dan op donderdag. Op donderdag dus meer droege perioden. Temperaturen liefst 9 of 10 graden. Dan sneeuw, een droege dag of heel droege dag, ja, zowat. En een temperatuur om het bij de 8 graden heen. En dan wordt het gewoon een groene Christ. We maken morgen, maar weer even in het waarschuwen.